Dit moet even rijden. Goed hoor, moet dat pakken. Mogen we niet verder? Dat pakken. Uiteraard, het belangrijkste is dat we zoveel mogelijk wedstrijden willen winnen. En we weten allemaal waar Groningen graag voor wil staan. En zeker in thuiswedstrijden gaat het er gewoon om dat wij de baas zijn. En ja, daar gaan we keihard aan werken om dat voor elkaar te krijgen. Ik begreep, ik las en ik hoorde jou al zeggen dat het spelsysteem voor jou niet altijd vast hoeft te liggen. Je wilt niet het hele seizoen 4-3 spelen, maar juist ook daar waar mogelijk variëren. Klopt dat? Ja, ik vind we zitten in 2018 op dit moment. Dat blijkt ook in het hedendaagse voetbal dat je gewoon meerdere systemen moet kunnen spelen. Die kwaliteit hebben wij ook bij Groningen. Ik denk dat we een uitstekende spelersgroep hebben met heel veel individuele kwaliteiten en heel veel mogelijkheden. En ja, aan ons als staf om dat optimaal te gaan invullen. Jij zegt zelf altijd mentaliteit, teamspirit, dat is heel belangrijk. En gevoelsmatig kan dat altijd nog wel weer een stapje beter. En teamspirit optimaal maken. Nou, je hebt vorig jaar kunnen zien, aan het einde van het seizoen toestraalde Groningen uit dat ze echt een goede teamspirit hadden. En in die fase hebben ze ook heel veel goede resultaten gehaald. Daar zijn er heel verschillende dingen voor om dat voor elkaar te krijgen. Gesprekken, trainingen. Wedstrijden die je gaat spelen, resultaten spelen vaak een belangrijke rol. Oké, het allerbelangrijkste is dat ook een goede seizoenstart geeft vaak gelijk een prettig gevoel. Ik ben achter van alles. Ja,
Daarom worden we ook zo last van gehad. Die Amerikaanse broeder luidt er ook om in, ja, die fluit. Dames en heren, de eerste deelnemer, de officiële opening hier vanmiddag in Borgerswold in Veendam. Vol gas, over de plas, geef hem daar een applaus! Ja? Nou? Ja. Het is weer halverwege, vorig jaar ook al halverwege. Ja, ja. Oh! Je ziet, hè? Ja. Ja, ja. En dat vinden we zo jammer, want het ging zo goed. Brigitte van der Laan, net. Een paar meter voor de bel, helaas toch het water in. Hij is wel geconcentreerd nou, hè? Ik heb niks te zeggen. Mee gaan doen, want je ziet, het is toch wel haalbaar om bij... Oh, heeft hij toch ontzettend snel gedaan vanmorgen. Een pakje gehaald, wat bloemetjes op de fiets. En ja, ja! Fantastisch! En dan kijken wat de tijd heeft. Nee, gezegd, ja, ja. Aanraakt dat ik vanmiddag ook op de fiets ga doen, maar dat ga ik niet zeggen. Hoe zei je dat? Nou, wacht. Nee, laat maar. Ga maar, broer. Dames en heren, voor de tweede keer vandaag. Vol enthousiasme. Ja. Ja, dit vind ik fantastisch en heel sportief. Eén ding vraag ik me dan wel af. Is dat er geen rem op die fiets zit? Ze gaan allemaal achterkant water in. Ja. Nou. Nou. Ja, ik... Fantastisch! Zo je toch een spannende beetje in. 11 seconden, hoe kan dat? Vorig jaar 6 seconden en nou 11. Wil je nog even wat zeggen? Ik hoorde net 6, jongen, aap. Hey, klasse gedaan, jongen. Super, fantastisch. Stilste tijd. Dus het wel wat even gerepareerd. Even een aantal minuutjes. De eerste keer 2 op de fiets. Als één nou een beetje links om hangt en de ander een beetje rechts om, dan gaat het precies in even weer goed komen. Hé, hey, succes hè. Komt goed. Oh. Ja. Ik ga het heren met wel gaan aanraken. Heren, kom erbij. Ik kom uit Veendam? Ja. Kijk eens aan. Dus je komt er wel vaker in morgen zelfs. Ja, hè? Spreek! Hey! Ik kom helemaal goed. Ga jij een snellere tijd inzetten om die 6 seconden van... Ja, van die kraan. Ja, zeker.
Dames en heren, Erwin Schrik. We gaan het zien of die dezelfde tijd gaan inzetten. Nou, oh, oh. Nee, geen 11 seconden. 8 seconden! Kijk, zal zondags als sequence plaatsvinden. Vol gas over de plaats, de tweede editie hier deze zondag in juli. Fietsen zijn! Fietsen zijn allemaal weer aan boord. De start! Ja, ik moet wel zeggen, er zit snelheid in. Ja, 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 ja! Maar is het al toch sneller dan die 5 seconden? Dan ga ik gauw kijken. We zitten er 6 seconden, 373. En nou gaat het spannend worden, want nou wil ik straks de uitslag van de meeting erbij hebben. Ook 6 seconden. Het wordt heel spannend voor de kampioen van vorig jaar. Robin, je moet toch echt richting die 5 seconden. Echt richting die 5 seconden. Dat hij bij een snellere tijd weer gaat zitten dan we lopen in de 6 seconden. Gaat hij voor de 5? We gaan het zien! Ja. No. Ja. Dames en heren, het was spannend. Onze kampioen van vorig jaar. Maar niet alleen kampioen van vorig jaar, maar vandaag ook nog steeds de beste tijd. 6 seconden, 210. Gaat hij het beter doen in deze tweede ronde? Gaat het lukken? Altijd, hè? Wel wat meer bier op nu. Nou ja, het gaat soms wel te veel, hè? Wij gaan aftellen. 3, 2, 1, de start. Ik ga lang met je pleuren, pleuren, pleuren. Nou. Hij maakt er wel een show van. Fantastisch. En een tijd van. Ja. 6 seconden 076. Dat gaan we heel gauw noteren. Want het is echt dan zien we de snelste tijd. Half jaar op het eiland komt. Dat was eerst in alles een fantastische tijd. Die dan even gaan inzetten. Dames en heren, we gaan afvullen. Niek, wat wel? 3. Nee, start maar! Oh, wat een spannend! Die ging hard, joh! 7 seconden, 295! Mooi hoor! By the end.